hebt je Xbox aan. En als je controller, dat groen ding, zo aan het draaien is, dan, wacht hè. Dan ziet je, hier zo, normaal daar een puntje. Daar moet je op drukken, heel erg inhouden. En dan gaat je Xbox controller zo doen. Dat wil zeggen dat je aan het connecteren is. En dan gaat je op je, wacht hè, op je Xbox. Gaat je dat knopje hier. Dat is waar. Indrukken. Inhouden. En dan connecteert hij. Oh ja, nee. Dan gaat je Xbox ook connecteren en dan zie je dat je ja, player 1 bent, dus dat wil zeggen dat er werkt. Dus ja, probeer dat maar eerst en als dat niet werkt dan weet je dat wel goed. Normaal moet dat wel werken.